Tijdens ITVA komen er veel bijzondere gasten naar Amsterdam. Van regisseurs tot hoofdpersoon. Van eigen bodem of over de grens. Ik haal ze op en breng ze naar het festival. Onderweg praat ik met ze over hun documentaire. Reis mee met de Road to ITVA. Een jaar lang volgden de regisseurs Petra en Peter Lataster juf Kiet en haar klas met kinderen van vluchtelingen. Vandaag ga ik met ze mee naar de vertoning van een film in de Bali. Dit is Lian. En Lian die komt ook uit Syrië. Ja, en Lian die gaat bij Ayaan, Haya, Rianne en Branchi aan de tafel zitten. Goedemorgen. Hey, kom Petra. Binnen. Yes, Goedemorgen. Ik ben Peter. Hoi. Ja. Wil je een kopje koffie? Lekker. Ja, lekker. Hoe wil je hem? Zwart. Oké. Ga ik even een kopje koffie voor je maken. Trouwens praten we normaal gesproken op een ochtend helemaal niet zoveel. We lezen de krant en zeggen tegen elkaar. Is dat zo? Ja. Als je een getrouwd stel bent en je maakt films samen, kun je het dan ook loslaten? Hebben jullie het ook wel eens over andere dingen? Nou ja, het hangt er vanaf. Kijk, als we midden in een film zitten, dan zitten we ook echt met z'n tweeën midden in die film. Dan gaat dat van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. En in de nacht, als iemand plotseling een idee heeft, dan maakt hij de ander wakker. En moet je zeggen, moet je luisteren. Ik heb de oplossing. Weet je, dat je met een probleem naar huis gaat en denk je, jeetje, hoe gaan we dat nou doen? Hoe is dat dan op locatie? Ik doe de camera als we samen aan het draaien zijn. Dus Petra die houdt heel erg het overzicht en stuurt ons alle twee. Bijvoorbeeld betekent dit, als ik Peter aanraak op zijn hoofd, dat hij naar boven moet pennen. Dat betekent pen naar rechts als ik hem hier aanraak. En de snelheid van de pens, dat spreken we van tevoren af. Maar dan zijn jullie heel erg op elkaar ingespeeld. Het is een soort dans. Zo, en zo. En jouw speelgoed, hè, in Syrië. Auto's, om mee te spelen. Had je ook een bal in Syrië? Nee, ja. Ja? En met wie ging jij dan voetballen in Syrië? Met wie ging jij dan spelen? In zijn huis. Thuis, gewoon binnen, niet buiten. Ging je niet buiten? Buiten, boe, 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 niet goed. Nee. We moeten nog wel even, voor we weggaan, nog even bedden klaarmaken, want we krijgen een hoop gasten ergens in. Voor ITVA? Ja. Ja. Ieder jaar hebben we een paar buitenlandse gasten over de vloer. Mensen die geen hotels kunnen betalen, die logeren dan bij ons. Jullie hadden een sterke man nodig. Ja. Zie je, kijk, daar gaan we al. En hoeveel gasten krijgen jullie? 3 of 4, dat is nog een beetje die kant op schuiven. Hoe zijn jullie op het idee gekomen om juf Kiet te volgen? Nou, we wilden al heel lang iets doen met onderwijs. Een soort lofzang op de fantastische juf of meester. Nou, door wat contacten zijn we bij die school in Brabant uitgekomen. Omdat de directeur daar heel enthousiast was over zijn juf Kiet. En het was ook van onze kant een liefde op het eerste gezicht, hoor. Ja, ik werd ook helemaal verliefd op juf Kiet. Nou ja, dat soort mensen hebben we nodig, gewoon, weet je. Als je zegt van, oh, vluchtelingencrisis of problemen. Weet je, nou, zij is iemand die zoiets heeft van, hoezo problemen? Doen. Zie je dat? Zie je wat een leuke jongen daar staat? Dat is George. En George is op weg naar oma. En die gaat oma een bloemetje brengen. Vind je het moeilijk om naar jezelf te kijken? Ja? Ik vind jou zo'n leuke, lieve jongen. Zie je daar ook een hele leuke, lieve jongen? Ja. Kom eens. Het lijkt me ook dat het even duurt voordat de kinderen jullie een beetje vergeten. Dat viel eigenlijk reuze mee, want we waren vanaf de allereerste schooldag waren we in de klas met de camera. Dus die kinderen kwamen binnen en er was een cameraploeg. En bovendien is het ook nog eens een keer zo dat ze waren zo ontzettend bezig met wennen aan een nieuwe taal, een nieuwe juf, een nieuwe school of überhaupt een school. Want er zitten ook kinderen bij die nog nooit een school van binnen hadden gezien. En dus ja, goed, wij waren eigenlijk niet zo interessant. Nee, zij dachten misschien, zo gaat dat in Nederland. Ja, ja, precies. Dat ja. Is normaal. Ja. Jullie hebben vooral registrerend, observerend gedraaid. Ja. Hoe ga je dan om met de behoefte om vragen te willen stellen? Want die kinderen hebben nogal wat meegemaakt natuurlijk. Wij vinden waarachtigheid het meest belangrijke aan een film. Dat je voelt
dat wat je nu meemaakt, heeft zich echt afgespeeld en het heeft zich zo afgespeeld. Op dat moment ook afgespeeld. Ja, ja. Dat ja. is zoveel is... beter en mooier. Maar wel heel lang wachten dan. Ja. Dat had het gebeurd. Maar ja. wij houden ervan. Ik ben een zeer ongedurig type, maar dit vind ik leuk. Is de zaal uitverkocht? Tot nu toe zijn alle voorstellingen uitverkocht. En daardoor heeft het ITVA nog een extra voorstelling ingelast voor komende vrijdag. We moeten eruit, jongens. We moeten eruit. Ja. We zijn bij de balie. Wat willen jullie met deze film overbrengen? Dat het heel dom is om die kinderen als probleem te zien. Een gevleugelde uitspraak van Kiet is van die kinderen zijn een kans. Maar ik wil ook meer respect en liefde voor leraren creëren met die film. Dat er respect is voor hun vakkennis. Voor de hartstocht waarmee ze hun vak beoefenen. En dat we weer leren om dat te waarderen. De kinderen van juf Kiet. Een film die je terugbrengt naar je basisschooltijd. Zeker de moeite waard om naar te kijken.